In het stationsgebouw in Venwalden wordt een nieuw isolatiemateriaal test. Je ziet ook hier een sensor liggen, die gaat eigenlijk de komende 2-3 jaar gaat die in de gaten houden wat doet dit materiaal. En we zijn hier met de gemeente en met Bette Wetter, dus eigenlijk de partner waarmee we dit doen. En ook Kees vragen of we eventjes dit gaan afvullen. Nou, dat gaan we doen. Dus zet ik deze even op. Dit wat we hier vandaag gedaan hebben is eigenlijk een live test van de Lisdod-isolatie die wij ontwikkeld hebben. Dat hebben we in eerste instantie in labs getest en dat ging hartstikke goed. En eigenlijk is nu de volgende stap dat wij het hier op locatie gaan toepassen. En dat gaan we de komende 2 à 3 jaar gaan we het in de gaten houden. En weet je, het hele mooie van deze isolatie is dat het een 100% circulair isolatiemateriaal is. Uit de regio, nu ook toegepast in de regio. En dat vind ik super. Lisdod wordt hier in de regio wordt het gekweekt. En dat gaat elk jaar weer op een veld. En elk jaar kan je het er weer afhalen. En dan oogsten we dat. En dan drogen we dat. En dan verwerken we dat isolatiemateriaal. En dan blazen we het eigenlijk gewoon in de spouw. Dus waar we anders bijvoorbeeld cellulose-isolatie of andere isolatoren gebruikten, kan dit 1 op 1 vervangen worden. En dat is eigenlijk aan de toepassing niet heel spannend. Het is het product dat juist heel erg bijzonder is. Wethouder Kees Wilstra zegt wel toekomst in dit materiaal. Vooral omdat het heel actueel is dat mensen graag streekproducten willen. Mensen willen meer aandacht voor dwarsemmers. Een circulaire economie. Men zei ook wel dat bijvoorbeeld steenwol, dat het asbest is. Het is heel ongezond om in steenwol te werken als bouwvakker. Maar er later ook weer uit omdat het ergens hinnen. En we gebruiken nu plantaardig materiaal in de isolatie. Nou, hoe kan het nou beter? Dat is gewoon een prachtig mooi initiatief om dat te doen. Juist dat circulaire van het product en dat het een hele grote negatieve CO2-footprint heeft. Dus om het te kweken, dan bespaar je al gauw 20 tot 40 ton CO2 per hectare per jaar. Je isoleert ermee, daarmee bespaar je energie, bespaar je CO2. En het legt ook nog een keer CO2 vast in de groei. Dus eigenlijk snijdt het mes aan 2 kanten, maar dit snijdt zelfs aan 3 kanten. Nou, ik verwacht dat we hier op termijn steeds meer huizen mee gaan isoleren. Dus eigenlijk dat het zijn plekje vindt in de isolatiewereld. Eigenlijk het steeds verder ontwikkelen van het circulair bouwen met Lisdod als aanjager.